dit is dit en dit is dat. Ja, dit is dit en dit is dat. Dit is dit en dat is dat. Hallo allemaal, dat is to be. Vandaag gaan we kijken naar de woordjes die, deze, dit en dat. En we gaan kijken naar alle manieren waarop je deze woordjes kan gebruiken. Dit is dus een overzicht waarin we gaan kijken wanneer deze woordjes worden gebruikt. Wanneer deze woordjes worden gebruikt. Vorig jaar heb ik een video gemaakt over aanwijzende voornaamwoorden. We gingen in deze video naar het bos en ik heb laten zien wanneer je dus die, deze, dit of dat gebruikt. De eerste mogelijkheid is dat je het voor een zelfstandig naamwoord zet. Bijvoorbeeld, deze kat hier is groot en die kat daar is klein. Je kunt het ook gebruiken zonder het zelfstandig naamwoord. Dan is het subject van de zin. Bijvoorbeeld, deze is klein en die is groot. Je kunt ook dat en dit gebruiken om het subject van een zin in te leiden. Bijvoorbeeld, dit is een katje en dat is ook een katje. Of je kan verwijzen naar iets of iemand uit de vorige zin. Bijvoorbeeld, wat een mooie broek. Waar heb je die gekocht? Nou, die heb ik bij Zalando verkocht. Voor bijzinnen gebruik je soms dat. Bijvoorbeeld voor de indirecte reden. Ik denk dat dit een leuke video wordt. Of je gebruikt die of dat voor een betrekkelijke bijzin. En dan heb je bijvoorbeeld, dit is de kat die groot is en dat is het katje dat klein is. Dus dit was de inleiding en nu gaan we per categorie nog kijken naar meer voorbeelden, zodat jij op het eind beter weet wanneer je dus die, deze, dit of dat gebruikt. We gaan dus nu eerst kijken naar het aanwijzend voornaamwoord in een hoofdzin. En dan gebruik je soms die, soms deze, soms dit en soms dat. En vorig jaar heb ik dus een video gemaakt waarin ik al deze 4 woorden heb geïntroduceerd met heel veel voorbeelden. En in die video ging ik ook naar het bos om in de praktijk nog meer voorbeelden te geven. Daar staan bomen. Die bomen zijn groot. Deze blaadjes zijn groen. Dit blaadje is groen. Dus we zagen, daar staan bomen en die bomen zijn groot. Deze blaadjes zijn groen. Dit blaadje is groen. Nou, niet per se heel veel variatie qua inhoud, maar we gaan nu kijken wanneer je dan dus deze, die, dit of dat gebruikt. Als je op deze manier verwijst naar iets, dan moet je ten eerste rekening houden met of het een de woord of het woord is. En ten tweede of het ver weg is, daar, of dichtbij, hier. Voor een de woord gebruiken we voor hier deze. Deze kat hier is klein. En voor daar, ver weg, gebruiken we die. Die kat daar is groot. Voor een het woord gebruiken we voor hier dit. Dit katje hier is klein. En dat katje daar is groot. Meervoud heeft altijd de, dus dan krijg je ook deze katten en deze katjes zijn klein. Die katten of die katjes zijn groot. Nu gaan we kijken wat er gebeurt als je het zelfstandig naamwoord weglaat en dan dus opeens het aanwijzend voornaamwoord zelfstandig is en het subject van de zin wordt. Dus we zeiden eerst, deze kat is klein en die kat is groot. Deze is klein en die is groot. Deze broek is zwart en die broek is blauw. Deze is zwart en die is blauw. Grammaticaal gezien kun je hetzelfde doen met dit en dat. Maar het klinkt een beetje raar. Bijvoorbeeld, dit katje is rood en dat katje is zwart.
Dit is rood, dat is zwart. Dan denk je niet meer aan een katje. Dit is rood, dat is zwart. Dan denk je meer alleen aan het concept van een kleur. Ik denk dat het een beetje anders is of raar klinkt omdat je meestal met dit of dat het subject van de zin inleidt. En dat is dus dan categorie 3. En hiervan heb ik ook een paar voorbeelden laten zien in mijn video in het bos. Bijvoorbeeld, dit is een bos. Of dit is het bos. Dus je introduceert het bos. En het bos is het subject van de zin. Dat zijn blaadjes. Je introduceert blaadjes. En blaadjes is het subject van de zin. Is dit mijn fiets? Nee, dit is niet mijn fiets. Dat is mijn fiets. Dus dit voor hier en dat voor daar. Dus in deze functie gebruik je alleen dit en dat. En nooit deze en die. Je kan niet zeggen, is deze mijn fiets? Nee, die is mijn fiets? Nee, dat kan niet. Je kan ook zeggen, wie zijn dit? Of wie zijn dat? Als je niet weet wat de namen zijn van die mensen of als je die mensen niet kent. Wie zijn dat? Nou, dat zijn Marco en Lotte. Of voor één persoon, dat is Lotte. Of als ze hier zijn, dit is Lotte. Als ik Lotte introduceer aan jou. Dus je introduceert iemand, je introduceert een ding. En dat doe je dus met dit hier en dat daar. En het maakt niet uit of het enkelvoud is of meervoud. Dus één ding, meer dingen, één persoon, meer personen. Dat maakt dus niet uit. De laatste voor een hoofdzin, en dat is als het voornaamwoord verwijst naar iets anders uit de vorige zin. En dat kan een ding zijn, of een mens, of een actie. Hiervoor gebruiken we alleen die en dat. Je gebruikt die natuurlijk voor de woorden, voor het meervoud en voor namen van personen en dieren. Zoals bijvoorbeeld, wauw, wat een leuke broek. Waar heb je die gekocht? Dus die verwijst naar de broek. Wat een leuke broek. Waar heb je die gekocht? Nou, die heb ik bij Zalando gekocht. 2 keer verwijst die naar de broek. Waar zijn de boodschappen? Oh, die heb ik in de keuken gezet. Dus waar zijn de boodschappen? Die heb ik in de keuken gezet. Ja, dus dit was een de-woord en een meervoud. En dan voor namen van personen of dieren. Laten we zeggen, mensen. Waar blijft Marlies? Of waar blijven je ouders? Die komt later. Of die komen later. En dat gebruiken we als je verwijst naar een hele zin of een actie. Bijvoorbeeld, Kim, je hebt de deur toch wel op slot gedaan, hè? Ja, dat heb ik gedaan. Dus dat verwijst naar de hele vraag. Je hebt de deur toch wel op slot gedaan? Ja, dat heb ik gedaan. Kim, ik wil zo graag gaan bungee jumpen. Nou, dat lijkt me geen goed idee. In dit geval kan je misschien ook wel dit gebruiken. Nee, dit vind ik geen goed idee. Maar meestal zou je zeggen dat. Dat vind ik geen goed idee. Dan gaan we nu nog kijken wanneer je dat en die in bijzinnen gebruikt. En in de eerste categorie kijken we naar de indirecte reden. Nou, wat precies een indirecte reden is, dat ga ik niet helemaal uitleggen. Daar heb ik namelijk een hele andere speciale video over gemaakt. Maar in het kort, dit betekent dat je iets zegt over wat jezelf of iemand anders denkt, voelt, hoopt, ruikt, ziet, gelooft. Het is niet wat iemand direct zegt. Nee, je zegt indirect wat iemand anders of jijzelf dus zegt, denkt, hoopt, voelt, bla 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 bla. En als je dat doet in een normale zin, dus niet in een vraag, maar een normale declaratieve zin, dan gebruik je dus altijd dat. Het gaat straks regenen, denk ik.
Hier kun je een indirecte reden van maken. Ik denk dat het straks gaat regenen. De studenten hopen dat zij het examen goed hebben gemaakt. Het meisje gelooft dat Sinterklaas echt bestaat. Dit is dus de indirecte reden en daarbij gebruik je dat. Niet in vragen, dus kijk de video als je daar meer over wilt leren. En als laatste kun je met die of dat ook een betrekkelijke bijzin inleiden. Een relatieve bijzin. En dat is een bijzin waarmee je meer informatie geeft over een zelfstandig naamwoord of over een persoon. Je gebruikt die natuurlijk voor de woorden, voor het meervoud en voor namen van personen en dieren. En je gebruikt dat alleen voor het woorden. Ik heb een kat die al heel groot is. Dus die al heel groot is, dat is informatie over de kat. En het is de kat. Dus ik heb een kat die al heel groot is. En ik heb een katje dat nog heel klein is. Het katje dat nog heel klein is. Maar dan, het kleine katje heet Nala. En dan zeg je, Nala, die nog heel klein is heel lief. Dus in de zin die nog heel klein is, geef je informatie over Nala. En Nala is de naam van een kat. Daarom gebruik je die. En voor het meervoud gebruik je ook die. Dus ik heb katten die allebei heel lief zijn. En ook ik heb katjes die allebei heel lief zijn. Want dit is weer een meervoud. Het katje, maar de katjes, want het is meervoud. Wauw, dat waren superveel voorbeelden met heel veel soorten categorieën. Dus ik hoop dat je het hebt kunnen volgen. Als je meer wilt oefenen hiermee, ga dan naar les 19 van de Intermediate course. Daarin heb ik alle theorie geüpload met nog meer voorbeelden. Dus ga naar mijn website als je je wilt aanmelden voor de Intermediate cursus. Dit is les 19. Maar natuurlijk nog een beetje huiswerk voor hier. Ik heb 5 zinnen en jij mag in de reacties zetten wanneer je die, dit, deze of dat gebruikt. Nummer 1. Vond je blank video leuk? Dit is de aanwijzende functie voor een zelfstandig naamwoord. Nummer 2. Heb je mijn video al een like gegeven? Ja, blank, al gedaan. Dit is de functie waarbij je terugverwijst naar een vorige zin. Nummer 3. Ik hoop blank jullie weer veel hebben geleerd. Dit is het inleiden van een indirecte reden. Nummer 4. Jullie zijn studenten blank veel hebben geleerd. En dit is het inleiden van de relatieve bijzin. De betrekkelijke bijzin. Als je wilt, zet het dus in de reacties. Nou, ik wens jullie natuurlijk allemaal weer een heel mooie, fantastische dag. Als je nog meer Nederlands wilt leren met mij en je bent nog niet geabonneerd, dan kun je dat nu doen. En dan zie ik jullie weer heel gauw in de volgende video. Doei!